heilige, eeuwige, rechtvaardige, levende God in de hemel. Tot u komen wij op deze late avond in de weg van het gebed. Dank u wel voor deze dag. Deze dag die weer voorbij is gesneld. En dat naar een eindeloze eeuwigheid. U weet hoe het met een ieder is gesteld in zijn of haar leven. U weet precies wat wij nodig hebben. Maar onthoud ons dat ene nodige niet. Wil het wel zijn om getroost te leven en eenmaal zalig te kunnen sterven. Zie ons aan, o heilige God, in de Zoon, uw eeuwige liefde, in de welke gij al uw welbehagen hebt. Zo komen wij tot u, in de weg van gebed, in de weg van smeking om uw zegen. Nogmaals, u heeft ons gespaard en bewaard voor een onverwachte, maar u heeft ons bovenal bewaard voor een onverzoende dood. Wij zijn hier nog in het liefelijke heden der genade, in die welaangename tijd, in die dag der zaligheid. Nu weet ook wat er deze avond is geweest. Daar we ook een predikatie hebben mogen lezen van wijlendominee Philpot. Dat over de Hebreeënbrief dat u, de Heer Jezus Christus, daar vlees bent geworden en waar u die weg hebt moeten gaan om de eer uws vaders te volvoeren, om een vervallen zondaarsgeslacht te redden van de eeuwige dood, om door uw duur gekochte bloed gewassen en gereinigd te worden. Het is een wenk van uw alvermogen. Bij u moeten we zijn. Tot wien zullen wij anders heen gaan? Gij hebt de woorden des eeuwige levens. Schenk ons een goede nachtrust. Wilt u ons bewaren voor al het boze, voor al het verkeerde, voor al het zondige? Wilt u met ons allen zijn? U wilt erom gevraagd, om gebeden worden. U vraagt niet om een mooi gebed, maar u vraagt uw eer, uw beeld terug. En nu kunnen wij daar niet aan voldoen. Maar schenk ons uw genade. Ach, dat we u mochten bedoelen, opdat het mocht zijn met de dichter van Psalm 3, straks voor een ieder. Ik lag en sliep gerust, van zeer een trouw bewust, tot ik verfrist ontwaakte. Want God was aan mijn zijde, ondersteunde mij het leed dat mij genaakte. En als het anders is,
als we deze nacht onze laatste adem moeten uitblazen, dan is het uw tijd. En uw tijd en uw wijze is niet te stoppen. U gaat door. En als het de tijd is om te sterven, dan is daar die tijd om te sterven. Maar nu bidden wij voor het behoud van onze onsterfelijke zielen. Zie ons aan, was ons door uw bloed dat reinigt van alle zonden. Als we ook zien in dit wereld rond, ook in Nederland, waar de liefde van velen is verkoeld, en waar er nog wel veel zwarigheid is, maar het blijkt alleen maar narigheid te zijn, en waar geen liefde meer is, en waar er enkel nog een blote vorm is, van raak niet, smaak niet en roert niet aan, maar zijt ons genadig. Wees ons genadig, o Heere, en red ons tot uw eer. Verlos ons van onszelf, verlos ons van de boze, want van u is het koninkrijk, de kracht en de heerlijkheid in alle eeuwigheid, tot eer uw naams, in de uitdaging onze zonde schuld, om de Heer Jezus Christus willen. Amen.